De gemeente Schouwen-Duiveland wist dat er een schadeclaim aan zat te komen voor het afblazen van Brouwerseiland. Maar dat die zo hoog is... 90 miljoen euro eist de projectontwikkelaar die de vakantieeilandjes aan zou leggen. En verder vandaag. Burgemeester blij met anonieme tips. En 5 keer tweede, nu moet het lukken. Goedenavond. De gemeente Schouwen-Duiveland krijgt een claim aan haar broek van 90 miljoen euro... voor het niet doorgaan van Brouwerseiland. De projectontwikkelaar van de vakantieeilandjes zegt dat dat het bedrag is dat zij aan schade hebben gehad. In het Grevelingenmeer zouden kunstmatige eilandjes met vakantiehuizen worden aangelegd. Eerst leek de gemeente daaraan mee te werken, maar na meerdere protesten werd toch een streep door het plan gezet. Contractbreuk, zeggen de advocaten van de projectontwikkelaar. Er zou meer dan 10 jaar aan Brouwerseiland zijn gewerkt, vandaar de hoge schadevergoeding die geëist wordt. En we gaan naar verslaggever Jan Vogel. Ja, Jan, de gemeente Schouwen-Duiveland wist dat er een claim van vele miljoenen aankwam, maar zo hoog was niet verwacht, denk ik. Nee, vorig jaar kondigde projectontwikkelaar Brouwerseiland BV al een schadeclaim aan van 32,5 miljoen euro. Maar zei erbij, dat kan nog hoger worden. Nou, nu heeft een apart bureau naar gekeken en die zegt de projectontwikkelaar loopt schade van 90 miljoen euro. En ja, die eist de projectontwikkelaar nu op. Het wordt anders, niet iedereen ziet die claim gelijk komen. Robert Lieversen, fractievoorzitter van Leefbaar Schouwen-Duiveland bijvoorbeeld, denkt dat dit vooral een verkiezingsstunt is, zo vlak voor de gemeenteraadsverkiezingen. Ja, dat is misschien een beetje druk proberen te zetten om, ja, als de raad zenuwachtig zou worden of partijen worden zenuwachtig, dat we misschien nu toch gaan toezeggen om dan toch aan tafel te gaan. Ik verwacht dat het in die sfeer ligt en dat is natuurlijk jammer, want Zeelenberg heeft erg veel mooie projecten neergezet. En als je dan nu herinnerd wilt worden straks als de stampvoetende multimiljonairen, is dat zonde. Wordt u er zenuwachtig van? Nee, want het is klinkklare onzin wat er ligt. Ja, Jan, hoe groot is nou de kans dat Schouwen-Duiveland echt die 90 miljoen euro moet gaan betalen? Nou, zover is het nog lang niet. 25 april dan staan de partijen tegenover elkaar voor de Raad van State, de bestuursrechter. Lieversen verwacht dat de gemeente Schouwen-Duiveland daar gelijk krijgt. Pas als de gemeente daar ongelijk krijgt, kan er een civiele claim komen. En dan komt deze schadeclaim pas aan bod. Dus zover is het nog lang niet. Dankjewel, Jan. In de 2 jaar dat de gemeente Tholen samenwerkt met Meld Misdaad Anoniem zijn 90 tips binnengekomen. Tholen is daar zeer tevreden over. De meldingen gingen onder meer over milieudelicten of gevaarlijk vuurwerk. Naast Tholen zijn er nog 4 gemeenten die samenwerken met M en de 6e volgt binnenkort. Zo'n 600 keer per jaar krijgt Meld Misdaad Anoniem een anonieme melding over criminaliteit uit Zeeland. Goedendag, Meld Misdaad Anoniem. Via de telefoon of via de website. Dat gebeurt zonder tussenkomst van politie. In Zeeland zijn op dit moment 5 gemeentes aangesloten bij het meldpunt. Het meest recent is dat de gemeente Goes. In september vorig jaar sloten de 3 Zeeuws-Vlaamse gemeentes zich aan. En de gemeente Tholen heeft al 2 jaar een samenwerking met het meldpunt. Die samenwerking is gekozen dat wanneer onze inwoners met bepaalde zorgen zitten of signalen zien, dat we die gewoon kordaat oppakken en dat er ook daadwerkelijk iets mee gedaan wordt. De afgelopen 2 jaar heeft dat behoorlijk wat tips opgeleverd. Wij zijn begonnen in 2020, dat was ons eerste jaar en dat was meteen het coronajaar. Dus dan hadden wij iets meer dan 50 meldingen. En het afgelopen jaar is het uitgekomen op volgens mij bijna 40. Grote zaken, kleine zaken, een aantal zaken als het echt strafrechtelijk is of op het politiële vlak ligt, dan wordt dat niet met ons gedeeld. Dat is ook natuurlijk heel erg goed. Maar ook zaken waar mensen zich zorgen om maakten, bijvoorbeeld milieudelicten of de opslag van vuurwerk. Zo zijn er diverse zaken. Aangeschoven is Mercy Kamermans. Ja, Mercy, waarom zijn niet gewoon alle gemeenten aangesloten bij Meld Misdaad Anoniem? Nou, je merkt toch wel dat de meeste Zeeuwse gemeenten even de kat nog uit de boom kijken. Borselen is op dit moment de enige die concreet in gesprek is met Meld Misdaad Anoniem. En die willen nog voor de zomer zich daarbij aansluiten. Nou, voor de rest is het dus een beetje afwachten en kijken hoe het de andere gemeentes bevalt. De enige die zich nog helemaal niet verdiept heeft in een eventuele samenwerking is Capelle. Oké. En Tholen die heeft dus 90 tips binnengekregen. Voor de duidelijkheid, dat zijn dus allemaal dingen waar de gemeente mee aan de slag kan. Ja,
Want er komt natuurlijk van alles binnen bij Meld Misdaad Anoniem. Als er bijvoorbeeld een naam binnenkomt, een tip van iemand die betrokken zou zijn bij een moord, ja, dan komt dat natuurlijk niet bij een gemeente terecht, maar bij de politie of het OM. Maar er zijn ook heel veel meldingen van soort van niet-pluiszaken. Dat mensen zoiets hebben van ja, ik zie daar voortdurend auto's af en aanrijden bij een bepaalde woning. En dat is natuurlijk een tip waar de gemeente wel iets mee kan. En dat kunnen ze dan verder gaan uitzoeken. Dankjewel. De Westerschelde zit vol plastic bolletjes. Dat staat in een rapport dat de Plastic Soup Foundation vandaag naar buiten heeft gebracht. De bolletjes, nurdles heten ze, zouden vooral afkomstig zijn uit de havens van Vlissingen en Antwerpen en van Douw in Terneuzen. Volgens de organisatie is het rapport een extra reden om bezwaar te maken tegen plannen voor een nieuwe ethaankraker in de Antwerpse haven, waarmee plastic geproduceerd kan worden. De provincie Zeeland tekende eerder al bezwaar aan tegen de komst van die kraker. De provincie is bang dat hij veel stikstof uitstoot dat in Zeeland terechtkomt. Het Openbaar Ministerie heeft 240 uur taakstraf geëist tegen een man uit Capelle die vorig jaar een vrouw doodreed in zijn dorp. Het 85-jarige slachtoffer reed in een scootmobiel. De automobilist reed te hard en verleende haar geen voorrang. Tegen hem is ook 6 maanden voorwaardelijk geëist en een rijverbod van een jaar. Komend weekend begint Nancy van de Ven aan een nieuwe poging om wereldkampioen motocross te worden. De 24-jarige Vlissingse werd al 5 keer tweede. Dus nu wil ze echt een keer de allerbeste zijn. Gate about to drop here. De afgelopen 3 seizoenen werd Nancy van de Ven telkens tweede bij het WK Motocross. Hoewel dat een knappe prestatie is, frustreert het Van de Ven dat ze nog geen wereldkampioen is geworden. Je bent al zoveel keer zo dichtbij geweest dat je het gewoon kon aanraken. Dat je eigenlijk bijna kon voelen. En dan lukt het niet. En daarvan krijg je denk ik een bepaalde frustratie dat je het nog grager wilt. Wat je eigenlijk alleen maar tegenwerkt. Want Van de Ven rijdt tijdens trainingen seconden sneller dan haar concurrentes. Maar tijdens de wedstrijden is dat verschil veel kleiner. De reden daarvan zoekt Van de Ven bij zichzelf. Vooral mentaal ben ik echt mijn eigen allergrootste tegenstander, ja. Heel vaak ben ik naar huis gegaan dat ik tweede of derde werd. Terwijl dat echt een knappe prestatie was. Dat ik naar huis ging met echt een gevoel, nou dat wil je niet hebben. Gewoon dat je echt, ja, gewoon helemaal zak en as zit. En als ik daar nu naar terugkijk, denk ik, moet je toch eerst nog maar weer eens een keer bereiken. En eigenlijk wil ik er dit seizoen gewoon alles voor doen, alles voor laten wat er nodig is. Dat doe ik elk jaar, maar nu gewoon het een beetje laten gaan en ervan genieten. En het leuk hebben en leuke weekenden ervan maken in plaats van zo prestatiegericht er naartoe gaan. En het is Van de Ven who leads. Meer genieten en daardoor beter presteren. Dat wordt voor Van de Ven het plan om haar tegenstanders te verslaan. Dat moet gebeuren tijdens 6 wedstrijden waar Van de Ven op voorhand een goed gevoel over heeft. Ik denk dat ik Riola heel leuk ga vinden in Sardinië, want dat lijkt een beetje op strand. En ik doe vaak strandcrossen omdat ik dat dus leuk vind. En Mantova, ja, vind ik ook een leuke baan, goede ondergrond. Saint-Jean heb ik een keer gewonnen. Agueda heb ik een goede wedstrijd gereden. In Spanje heb ik een Mainz gewonnen vorig jaar. Turkije heb ik goed gevoel naar huis gegaan. Dus ja, eigenlijk ziet de kalender voor mij er heel leuk en goed uit. Dit weekend begint het wereldkampioenschap met de wedstrijd in Lombardije. Dat is meteen een mooie test voor Van de Ven en haar nieuwe mindset. Moet de machinefabriek in Vlissingen in handen blijven van de gemeente of verkocht worden aan een projectontwikkelaar? Het is dé vraag in aanloop naar de verkiezingen. De politieke partijen in Vlissingen verschillen erover van mening. En na 16 maart is het aan de nieuwe gemeenteraad om een besluit te nemen. Dit is bijna een kerkgebouw. Het is zo hoog, met zo mooi licht. En het is een gedeelte van de geschiedenis van Vlissingen. De glorietijd van Vlissingen, die weer aan het terugkomen is. Vlissingen wordt een prachtige stad. Dit gebouw heeft niet echt een hoge architectonische waarde. Het heeft meer een gevoelswaarde, een emotionele waarde. Die hebben wij ook. Maar we hebben ook verantwoordelijkheid om om te gaan met geld. Dus dan moet je wel eens een keuze maken. En ik denk daarom dat heel dit gebouw zo behouden kost gewoon te veel geld. Onze eigen zaken, laten we die nou in de machinefabriek neerzetten. En laten we nou niet die hele machinefabriek overlaten aan een ontwikkelaar. Want je weet nooit wat er dan gaat gebeuren.
Het is een van de belangrijke punten in aanloop naar de gemeenteraadsverkiezingen, want na 16 maart is het aan de vernieuwde Vlissingse politiek wat er met de machinefabriek moet gebeuren. Vorig jaar werd al besloten om het in eigen beheer op te knappen. Daarom worden dit jaar nog de muren en het dak gerenoveerd. Maar wat daarna? Sommige partijen willen het hele gebouw verkopen, anderen willen het juist in eigen hand houden. Ik begrijp de angst wel, zeker met het Vlissingse verleden van de financiën. We hebben vaker ontwikkelaar gespeeld, ook hier op het terrein waar ik sta. En daardoor zijn we artikel 12 gemeente geworden. Dat kan ik me iets wel voorstellen. Aan de andere kant, ja, we hebben ook een plicht naar onze bewoners toe. Klaar, we willen de hele sociaal-culturele leven in Vlissingen is wegbezuinigd. Het geldt ook voor een heel groot gedeelte van de cultuur. En juist de Vlissingers zelf, die willen meer welzijn, sport en cultuurvoorzieningen ook hebben. Ook Carla Pijs, voormalig commissaris van de Koningin in Zeeland, is daar een voorstander van. Naast het gebouw zelf wil zij ook vooral Panorama Walcheren in de machinefabriek houden. En dat doet ze niet zonder reden. Ik sta hier ook omdat voor Vlissingen natuurlijk toch een kans gemist is met die marinekazerne. Daar voel ik me ook een beetje veel bij betrokken. En ik zou ontzettend graag hebben dat Vlissingen de stad kan worden die het belooft te zijn. En die het zou kunnen zijn. Vlissingen is echt een diamant. Dat vinden zij allebei ook. Maar wat hem betreft wel met een machinefabriek waar de gemeente de zeggenschap over heeft. Je moet ook aan de Vlissingers denken dat ze ook wat kunnen doen. En ook de toeristen die moeten hier hun stek kunnen vinden in de zin van dat ze weten waar ze 's avonds naartoe kunnen. Dat zijn zaken waar Vlissingers zich druk over maken. En daar moet je ook eens een keer aan tegemoet kunnen komen. Klaar. Als het fout gaat, ja, dan wassen wij onze handen in onschuld. Maar we zullen ook zeker wijzen op de partijen die voor hebben gestemd. Zie je nou wel, we hadden gewaarschuwd. De huidige coalitie bestaat uit 5 partijen, waarvan er 3 tegen het in eigen beheer houden zijn en 2 partijen voor. In de oppositie is ruim de meerderheid tegen. Maar sommige daarvan twijfelen nog wel, zou je kunnen zeggen. Alles hangt dus af van de verkiezingsuitslag en misschien nog wel belangrijker van de coalitieonderhandelingen, want daar kan het kwartje zomaar de andere kant op vallen. Opnieuw een zonnige dag vandaag met niet al te veel wind. Het werd 10 tot zelfs bijna 13 graden. Morgenochtend is het een beetje heilig, maar het wordt uiteindelijk weer een zonnige dag. Net als zaterdag, zondag meer bewolking en kans op wat regen. En tot zover Zeeland Nu. Een hele fijne avond.